eventjes flow. Het is een beetje achtbaar. Ik ga het vannacht mee editen, dus ik ga het een laatste klaar ben. Ja, dan. Het is stoppen, maar ja, ik hoorde me het gaan. En sowieso, als ik slecht ben, mij maakt het niet uit. Ik ga het toch gewoon weg. En als je me slecht vindt, misschien ben je zelf wel slecht, hè. En als je niet haat iets doet, vind ik het ook. Want hij is toch veel beter. Maar, ja, ik kan gewoon een filmpje maken. Ik wil alleen zeggen wat ik aan het kijken. Ik ga niet alles laten zien, alleen het is er dat heb ik gezegd laten zien. Die komt volgens mij uit de primer, ja, volgens mij. Mijn haar, bij een kapper, ik weet niet waar. En ik heb hier een pikkeltje. Je ziet het ook. Het wandje, het randje, dit bandje waar die heb ik al heel lang om en die is van een, hoe heet het? Oh ja, van een hotel in Oostenrijk en dit zijn nog twee. Dit is wat snel ik ga. Ik hou toch bijna van die af, dus wat snel ik ga, dan kan ik deze er gewoon op doen. Want eigenlijk vergeet ik dat heel snel. Dan doe ik de magnethoekje. En deze computer waar ik mee film maak ik het ook. Deze computer was eerst van mijn vader. En nu heeft hij een MacBook Air. En mogen wij deze? Ja, het is een MacBook. En ja, ik ga een tijdje niet heel even zitten, want ik vond dat ik een beetje te veel op heb gezeten. Ja, dus ik vind het er. Ja, als je dat erg vindt, sorry, maar het is zo. En dus ik ga nu nog even voor de laatste keer op mijn account en het zeggen zo mag ik. En ja, gaat het vanaf. Maar ja, ik ga wel super veel YouTube-filmpjes maken, maar niet echt steeds. Ik heb er super veel gemaakt de laatste tijden. Dat ik nog meer op mijn bezig. Dus die gaan we nu denk ik uploaden. Dus dan niet dat ik op MSP heb geweest. Dus ja. En sorry alle MSP'ers, maar het is zo. En ja, ik hoop dat jullie het goed vinden. En nou, Verklo, bye zo.